Er is een aanvang gemaakt met de aanpak van het overtollig water op de Oost-West-verbinding tussen Koroni en Ikeri. Dit zegt districtscommissaris Sinrita Gobberden. De belangrijke verbindingsweg moest dringend gerehabiliteerd en vrij van water gemaakt worden. Ik ben gisteren met een mooie team gaan oriënteren daar, ter plekke. En twee machines van Zurzwam zijn daar bezig. Nog gisteren één en vandaag komt er nog eentje. Als je vanuit richting Koroni komt, dan is het de linkerkant. Gaan we ophalen vanaf kilometer 169 tot de brug. En dan wordt er een dam opgeworpen daar. Gobberden zegt dat het water vlot wegtrekt. De kuilen in het wegdek worden zichtbaar, waardoor het ministerie van Openbare Werken deze kan aanpakken. In Koroni is DC Michael Winter ook bezig met de ontwatering van de binnenwegen. Winter zegt dat de hoofdweg grondig zal worden aangepakt, zodra het weer het toelaat.